gewoon weer bij een nieuwe AB Customs video. Hey, we gaan wel lekker verder met de trekker. Natuurlijk vorige week die banden en die velgen gemaakt. Nou ja, die heb ik even netjes opgeruimd, want ja, ik heb ze voorlopig nog niet echt nodig. Maar ja, we gaan weer eens even lekker verder bouwen met het frame. En ik denk dat het handig is om eens even een beginnetje te maken aan de voorwielophanging. Dan kunnen we hier dat voorframe eens een beetje stevig gaan maken en zo. En dan gaan we daarna zachtjes aan zo naar achteren werken. Dus nou ja, dat ga ik dan ook doen. Dus ik heb natuurlijk die platen bij Laserdeal vandaan. En ik heb natuurlijk hier die bussen liggen. Allemaal gedraaid en wel. Dus ja, wat het nou is, even is, gaan we hier ook eens even aan de voorkant die platen er even aanhechten. En ja, dan hebben we hier echt gewoon goede maatvastheid, zeg maar. Dus dat lijkt me een leuk ding om mee te beginnen. Dat ik moet gaan bepalen hoe ver dat hun uit elkaar komen. En ja, dat is een beetje een gevoelskwestie, hè. Ik pak even de achteras erbij. Kijk, dit is zometeen de breedte van de achteras. Je ziet hier gelijk hoe die achteras eruit ziet, hè. Dus kijk, je ziet dat is die, die spoorbreedte aardigjes goed is, hè. Ik heb die achterwielen heb ik met een offset van 10 cm gemaakt. Deze, die voorwielen, zijn een offset van 7 cm. Dus dat betekent, als ik het goed zeg, dat deze inderdaad ietsje verder uit mogen steken dan dat ze achter zijn. Dat ga ik voor mezelf nog even checken zo. Maar goed, dat betekent dus weer dat deze draagarmpjes zoals ze nu liggen, ja, best heel aardig qua lengte zijn. Ze zijn natuurlijk veel te slap. Tenminste, ik vind dat ze veel te slap zijn. Dus ik ga dat van duimse buis maken, buis 33. Gasbuis, die is goed te buigen. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje wat het is, hè. Nou, wat ik al heb gezegd, ik wil dus dat die draagarmen optisch, ja, hoe zeg je dat, een massieve koker worden. Dus wat ik eigenlijk ga doen is, ik ga ze hier buigen naar elkaar toe en kijken of ik er een S-bocht in kan krijgen. Of ik buig hem gewoon zo en dan recht. Dus dat je eigenlijk hier een soort koker krijgt van 10 bij 10 centimeter of zo. Denk ik. Ja, 15, 15 zelfs. Dus ik maak die draagarm dus eigenlijk gewoon van buis. En dan ga ik ze later bekleden met plaat. Dus ik maak er gewoon een mooi stukje zetwerk overheen. Waardoor het dus optisch echt die, ja, die massieve draagarmen zijn, zeg maar. En dan vallen straks dus ook die veerpoten daarin weg. Dat is eigenlijk een beetje het hele idee, hè. Zodat je niks meer ziet van die vering. En zo komt het dus ook dat ik dit stuk frame veel meer terugleggend heb. Om dus die draagarmen kwijt te kunnen. Dus ja, eigenlijk, ik heb ze nu zomaar lukraak neergelegd, die platen. En ik denk dat het gewoon wel netjes is zo. Zo kan ik altijd met een mooie 45 graden bocht of op 45 erop aankomen. Zoiets zal het worden, denk ik.
Dus ik ga dat zo gewoon hechten. Ik vind het goed. Ik maak er even een mooie ronde maat van. En dan wordt het zo. Denk ik, ja, laat ik die er ook eens even bij leggen. Nou, en als ik nou dan hier zo even een stoel naboots, zoiets. Hoppakee. Kijk, hè. Dan moet dit dus een beetje de vorm gaan worden. Nou ja, op zich zo die breedte bij je benen, dat is natuurlijk prima. Ik kom natuurlijk straks hier nog van die brede treeplanken, dus ik ben echt een trekker ook. Dus dan hier die treeplanken, die gaan dan straks doorlopen in de spatborden. Dus hier een mooi neusje op, helemaal tot voor. Kan voor natuurlijk de radiateur komen. En ik weet het niet precies. Ik heb nog een uitlaatdemper leggen van een auto. Ik denk dat die wel in de breedte zo kan, die ovaal. Dus dan kan ik met die pijp eigenlijk gelijk in de demper gaan werken. En dan kan ik zo langs de zijkant 1 of 2 schoorstenen omhoog zetten. Dus dat is een beetje het idee. Die luchtfilterbak kan ik waarschijnlijk ook nog aardig kwijt. Nou, ik zit nog iets te ver naar voren voor mijn zin. Ja, ik kan niet verder, flikker ik eraf. Maar hier moet natuurlijk het stuur nog kunnen komen. En dan komt hier natuurlijk ook nog een scharnierpunt voor de achterbrug. En nou ja, goed, ik weet nu ondertussen natuurlijk een beetje waar die voorwielophanging komt. Maar ik denk toch dat ik mij eerst even ga focussen op de achterophanging. En dat heeft er alles mee te maken dat natuurlijk, ja, die as die bepaalt ook heel erg de breedte. Dus ja, ik weet niet. Ik denk dat het handig is. Tja, ik wil eigenlijk zeg maar de binnenkant van deze banden wil ik ook ongeveer de binnenkant houden van die banden. Die mogen iets terug staan. Maar ja, omdat het ding straks zo verschrikkelijk veel vermogen heeft, vind ik het wel fijn als die wat breed is, hè. Dus dat je ook wel hard ermee durft te rijden straks. Dus ja, het is allemaal een beetje om het even. Maar ik denk toch dat ik het zo even doe. Even focus op die achterwiel ophangen. Belangrijkste, de sluitschakel erop. Zo. Ik zal nog even uitleggen wat ik nou aan het doen ben. Kijk, dat motorblok, of die motorfiets eigenlijk.
die is gemaakt voor 300 km per uur. Nou, dit ding ga je natuurlijk never, never, nooit 300 per uur meer rijden. Misschien de helft. Maar goed. Dit ding ga je natuurlijk best wel veel, ja, waarschijnlijk off-road gebruiken. Je gaat er misschien eens een keer een beetje een gek trekwedstrijdje mee doen, dat soort dingen. Dus je wil dat het ding ietsje lager gegierd wordt. Nou, ik heb een hele rekensom losgelaten. En dus de buitendiameter van deze banden tegen de buitendiameter van de motorfiets. En daar kwam dus op neer dat het voortandwiel in dit formaat 2,5 keer rondgaat, voordat de achterwielen 1 keer rondgaat. Nou, wat ik nu heb gedaan is, ik heb het zo berekend met hier nog weer een verkleining erop en op de achteras nog weer een groot tandwiel. Dat dus in plaats van die 2,5 keer in de ronde, hij 3,5 keer in de ronde gaat. Dus dan ben je, zeg maar, nog steeds goed voor een, nou ja, laten we zeggen 180 km per uur. Wat je nooit gaat halen. Maar dan is hij wel net even wat lager gegierd. En ik denk dat ik dat, ja, dat je daar heel veel plezier mee hebt met gewoon het normale rijden, zeg maar. Dus vandaar dat ik het eigenlijk zo doe. Nou, dan moet er dus hier een klein tussenasje komen. En dat is natuurlijk best, want hier komt straks ook ergens dat scharnierpunt van die achterbrug, hè. Ik heb natuurlijk al gezegd, dit chassis moet natuurlijk horizontaal blijven staan. En ja, hij wordt natuurlijk geveerd. Dus ik wil de oude achterveer van de motorfiets straks pakken. Ik weet niet precies hoe ik het allemaal ga maken. Maar het is in ieder geval zo dat, ja, er komt hier straks een soort massieve kolom. Waar gelijk het stuur ook op komt. En daar komt ook dan die veer dus in te staan. Hè? En dan komt hier die achterbrug zo te staan. Dus ergens in die kolom komt straks ook het scharnierpunt van de achterbrug. Dus dat, zeg maar. Is natuurlijk eigenlijk misschien wel een van de meest complexe dingen van die hele trekker, hè? Want ja, hier gaat zometeen al wat vermogen, met nog eens een keer die extra vertraging, gaat hier natuurlijk allemaal doorheen lopen, hè? Dus dit ding krijgt echt wel op zijn donder. Nou, zo'n as kan je natuurlijk zomaar niet zelf maken. Dus ook daar heb ik hulp bij gehad. Nee, die jongen die wil heel graag anoniem blijven. Dus ik kan alleen zeggen, Paul, super bedankt dat je dat ding voor mij wilde maken. En deze platen die komen uiteraard weer bij Laserdeal vandaan. 15 mm dik, M16 bouten er doorheen. Ja jongens, als dit ooit nog krom wordt, weet ik het ook niet meer, hè. Het zal te zwaar zijn. Maar goed, ja, ik had zoiets veel. Het hele ding wordt toch al best wel fors. Ja, laat ik dan niet bezuinigen op die achteras, want... Ja, ik heb sterk het gevoel dat daar de sterkte vandaan moet komen. Dus ik ga het nu. Ik heb het even gewoon een beetje schematisch er allemaal bijleggen. Dus ik ga nou eens een heel poosje ernaast staan kijken en aan mijn achterhoofd staan krabben. Om te verzinnen dat ik het nou precies ga maken, want ik weet het eigenlijk nog niet. Ik vind het eigenlijk ook heel irritant dat ik hem niet goed op kan spannen. Dat ligt allemaal scheef, terwijl dat hij natuurlijk helemaal, ja, gefixeerd ligt aan de tafel. Dus... Ja, ik weet het allemaal nog even niet. Ik ga er eens even goed over nadenken hoe ik dit kan gaan maken. Oh,
man. Een hele tijd aan de rotzooi geweest. En nog een keer kijken. En nog een keer proberen. En nog een keer gaan zitten. Nog een keer de wielen eronder. Pff, waar ben ik aan begonnen? Maar ik vind het wel leuk. En het wordt zachtjes aan wat. Ja, het gewicht ligt zeg maar op, nou ja, ik verwacht zo'n beetje 1/3 daar. Dan ben ik hier aan de andere kant nog eens een keer 1/3. Dus ja, alles bij elkaar denk ik dat je best wel aardige 50-50 gewichtverdeling hebt. Hè? Dus dat is echt wel super goed. Nou ja, ik heb hier aan de achterkant als het goed is voldoende ruimte. Dat als die achterbrug inveert, dat het tandwiel niet in de stoel komt. Nou, ik heb hier zometeen ruimte om een kolom te maken waar die veer in staat. Hier krijg ik een stuurkolommetje. Ik denk dat het stuur vrij, hoe zeg je dat, verticaal komt te staan. Dus dat je echt wel zo draait. Dus ja, ik denk dat het goed is zo. Ik ga er nog wel even een paar nachtjes over denken. Of dat ik er ook echt wel tevreden over ben. Dus het houdt hier even op voor deze week. Allemaal daar weer heel wat uurtjes in zitten. Dus nou ja, alle sponsoren natuurlijk super bedankt weer. En jullie bedankt voor het kijken. En tot volgende week weer. Wow.